Bueno, tú sabes. Bueno, papi Bill. Je bent echt met alles bezig en nog wat. Maar echt met alles. Want je gaat naar school. Je maakt beats. Je monteert. Je rapt. Ik maak filmmuziek. Ik maak reclamefilms. Wat je wil met audio maak ik. Oké, maar je bent toch in stichting of zo? Vertel verder. Ja, we waren 3 jaar bezig. Heel succesvol. Met Stichting Het Bureau. Zeg maar het S-team. Dat is een straattalententeam. Zeg maar jongens van de straat. Die positief bezig zijn. En willen helpen om andere maatjes van de straat te helpen, weet je. Dus, en we hebben een landelijke prijs gewonnen daarmee. En het is heel goed gegaan. Zeg maar, dit is mijn studio thuis. We hebben nog een studio. Die is die studio van het S-team. Die is een hele grote studio. Of ja, hele grote, groter dan deze. En veel moderner. En ja, dat doen we mee. Zeg maar die 2 studio's. Dus budget studio, dat we onze dingen doen. We hebben jongens begeleid, zeg maar met problemen, met alle type problemen. Weet je, en daarmee hebben we succes geboekt, zeg maar in Nederland. Oké. Dat is apart van mijn opleiding en alles wat ik nu doe, zeg maar. Oké. Dus je bent goed bezig, Pablo. Dat is zo dat jullie weten dat bij allochtone muziek niet alleen... Nee. We zijn ook goed bezig. Snap je? Ja, zeker. Dat is ons doel. Deze talenten representen. Snap je? Want er zijn zoveel van jullie allemaal. Dat mensen moeten jullie nog kennen. Maar mijn pana, maar eigenlijk je bent eigenlijk is het bijzonder, maar eigenlijk je bent niet bekend alleen maar bij allochtone muziek, maar je bent bekend bij Nederlands 2 of zo. Je bent op Nederlands 2 in wat? Ja, we zijn op Nederland 2 gekomen, op Nederland 1, op netwerk, op Friesland Omroep, zeg maar, noem maar op, met onze met onze programma van jongeren, begeleider en zeg maar die cursus dat we hebben gegeven met politie en zo. Als jullie kijken op YouTube kunnen ook jullie checken wat allemaal in die show was. Zeg maar, kijk op YouTube, dan zullen jullie precies zien wat ik bedoel. Papi Bill. Over het S-team. En ja, we zijn overal geweest. Zeg maar, en dat was heel goed. Heel succesvol. Dus maar, zie je dat praten? nu zijn we meer bezig met muziek met die jongeren. Weet je, dus nu ben ik bijna af met mijn opleiding. En ja, nu ben ik vet aan het produceren. Nu komen nieuwe dingen op straat dat nooit op straat waren. Dus dan weten jullie al. Oké, mijn pana, maar kon je maar zet een beat, want je weet toch, aan de muziek kunnen we niet. Allochtone muziek, hoor die naam alleen maar. Muziek. Ja toch. En zo is het. Dus mijn pana, wat wil ik vertellen tegen al die mensen die met muziek bezig zijn en ze denken dat ze nu kunnen. Veel mensen willen graag, maar door een of andere manier ze worden genegeerd, ze krijgen hun hulp of vertel wat zeggen we tegen die talenten? Kijk, luister, in deze shit, je moet hard werken. Als je echt iets wil, dan moet je gewoon hard werken. Als je denkt van ja, ik heb talent of zo, dat is niet genoeg. Je moet talent hebben, iedereen heeft talent. Maar je moet hard werken, je moet geloven in wat je wil, dan kom je waar je wil. Begrijp je dus? Gewoon hard werken en er zijn mensen die zijn klaar om jou te helpen. Begrijp je? Maar jij moet het willen.
Begrijp je dus? In deze dingen, je moet discipline hebben, je moet echt voor vechten en dan ga je zien wat je dacht dat goed was, wat het is geworden. Begrijp je dus? Ik weet het, want ik ben heel erg ontwikkeld in de laatste jaren. En ik heb heel hard gewerkt nu. Nu is de tijd, jullie gaan allemaal zien wat er binnenkort eruit komt. En verwacht ons. Bedankt. Papi Bill represent al mijn rappers hier in Friesland, MC Colombiano, DJ Lucky, Mipana, Tino Productions, Achter de camera. Tino Production, Black Bulls. Jullie weten allemaal, wij zijn de crew van hier. Weet je, EGB, Biga, Beats. Allemaal. En een groetje van, kijk, we zijn neutraal, weet je, dus En ik vergeet niet tot je baas, vergeet nooit tot je baas. En nou, je weet het, we zijn neutraal, dit is Allochtone Music, Doggy. En groetje Hostie. van jou, je weet het. En al die anderen, die namen ik moet, want ik ben niet zo goed in namen, jullie weten het al. Maar Doggy, binnenkort komen we ook bij jou om te checken waar ik mee bezig ben. Allochtone Music. Music. Hai.